Welkom, de mensen thuis en de mensen hier op het Heegijn. Dit is alweer de laatste dag van Doch het voor die Dwarp in Akkerum en Nes. Wat hebben jullie het al eerder over het programma? Natuurlijk staat een deel in het teken van de EK voetbalwedstrijd Nederland-Denemarken. Je zullen dat aan zichzelf zien. We hebben interviews en we hebben muziek van de Harmoniekapel. En natuurlijk hebben wij slingeraap. Want Akkerum is slingeraap. Al 30 jaar, het is betacht door Akkerumer Wietse de Vos. En het gebeurt nog steeds door de slingeraapcommissie. Normaal over het wetter en nou hier op het Heegijn. En als laatste hebben we een attractie. Dat is een barig en die zal zeggen, wat is de uitslag van Nederland-Denemarken? Dan hoeven je hem net langer in spanning en in zenuwen te zitten, jong. Dan weet je hem de uitslag. We beginnen nou met een interview met Hugo van Woerden. Hugo van Woerden, welkom. Hugo is een Akkerumer en Hugo die is directeur van Jongbloed, de drukkerij met als specialisme drukken van Bijbels. Een prottewer in het Nijs, Hugo van Woerden, benamen toch de dwarsligger. Ik zou zeggen, Hugo, wat is dat nou exact? Als je hier kijkt, dan heb je een gewoon boek. Nou, daar kennen we er natuurlijk miljoenen van. Wat wij bedacht hebben is dat je hetzelfde in dit formaat kan doen. Het leest ontzettend prettig. Het is heel erg leesbaar. Het is compact. Het is klein. Je kunt het in je kontzak doen. Je kunt het in je tasje doen. Dus dat betekent dat je eigenlijk veel meer leesmomenten krijgt. Het is lichter. Het is praktischer. Je kunt het op de reis meenemen. Je kunt er op bed makkelijk in lezen. Ja, je hebt geen linker en rechter pagina meer. Hè? Je kent dat probleem wel van als je in bed ligt. Van hoe doe je dat ook alweer? Nou, dat probleem is ook opgelost. Dus het is compleet en het is compact. En wat gewaardeerd wordt is dat je lekker kunt lezen wanneer je ook maar wilt. En toen heeft het zelf bedacht, Hugo? Ja, en het leuke is van innoveren is dat je vaak begint het met waarom-vragen te stellen. Hè? Waarom heeft een boek bijvoorbeeld een linker en een rechter pagina? Zo'n vraag kun je stellen. En als je dan gewoon naar een pagina kijkt en naar de essentie. Kijk, zoveel hebben we nou ook weer niet veranderd. Het is in wezen, kijk, hier heb je hem eigenlijk al, hè? Ik zeg het. Hoeveel hier produceert? Laatste vraag. We hebben nu ruim 3,5 miljoen exemplaren geproduceerd in Nederland. En export door de hele wereld, hè? We zijn begonnen in Spanje, in Frankrijk, in Engeland. We zijn nu in Zweden en ik kom net terug van een reis uit China. En we zijn ook in Rusland in gesprek. Fantastisch, Hugo. 150 jaar Jongbloed. Hij went het in Akkerum en wij zijn Grutskop. Hugo van Woerden. Slingeraap. Demonstratie Slingeraap. Het oerstapje, de oergang van Hugo van Woerden naar Slingeraap is net grut. Want het is de band van Hugo en Margriet, Lydia, Annemarie en Bernd, die heel vaak meedogen en in de prijzen vallen. Vaak ik nog de eerste prijzen. En wij krijgen nou een demonstratie. Het is de actieve Slingeraapcommissie die zal dat doen. Normaal gesproken achter de bank, oer het wetter van 8 meter zien de boren. Nou, de demonstratie op het Heegijn. Voor de 30ste keer hebben we Slingeraap in Akkerum. Daar is Akkerum een beetje bekend terug worden, want het is een prachtige constructie met een kraan van een bedrijf. We hebben al 30 hier zaken mee doorgaan en daar komt het touw, maar er zit een slinger in terug het waar. En het is Velstra. Het is Velstra en dat is knappen door het wetter. En een prachtige techniek. Het is Volkert Velstra, ondanks de elementen van het waar. Hij
Hier de kop erbij. Hij pakte het touw. En dat is slingeraap. En daar komt Lydia Touring. Want het is eerst achteruit. Touw rinnen litten. En op het laatste moment inspringen. Leeg hoe het wetter. En jumpen. Touring. We krijgen, als er nog meer toerings, we krijgen Freddy Bijmers. Ik mag het bedrijf net nemen met het te maatje mijn kleren is gewoon. En daar is Freddy Bijmers. En hij heeft ongeveer 16 meter ooit sprong als record. Dan komt die Freddy Bijmers jumpen en afsprong. Een schitterende afsprong. Freddy Bijmers. Freddy, wat fantastisch. En is Freddy ook populair in Akkerum en Nes? Of je dat van mijn broer? Nee, die van mij, hè? Freddy, fantastisch. Wat is die vierste sprong? 1448. 1448, maar het Friese record. 1548. De man is nog altijd bescheiden. En wat is het Friese record? 1568. Dat reken ik goed. Dankjewel. Dat is van? Henk van der Schaaf. Ja, Henk van der Schaaf. Dan zit je, ik haast in de commentaarpositie zit je dan, hè? Kist dan oefen je, Freddy? Alleen nog de medische helft van de wedstrijd. Dan kan je twee keer oefenen. Tussen 2 en 3 die metjes, hè? Want het is de 30ste keer op 24 augustus. Dodos bij mij. Uiteraard. En wij hebben besloten als Akkermers en het meisje uit Nes dat het talent van deze dag met betrekking tot slingeraap is Freddy Bijmers. Ja, nevens mij meer een eeuwig talent. En een miskend talent, maar een prachtige man. En daar komt inmiddels de jongen van Velstra weer. Maar we moeten aanstaan. Ik nog Brammetje Touring even. Volkert Velstra komt voor de tweede keer. Heel knap. Anticiperend op het waar. Waar is Brammetje Touring? Ja, daar wachten we op mensen, want die heeft hem helemaal net daarret. En die is in zijn gewone kloffie hierheen gekomen. En dan komt hij, Brammetje Touring. Ik schat hem achter in de 60. Maar wat een goddelijk lichaam. Wat een prachtige maten. Wat een ideale... Maar oh, het gaat mis. Gaat helemaal mis. Nee, Touring. Hij herstelt. Touring herstelt. Fantastisch. Wat een atleet. Wat een prachtige man. Ideale echtgenoot. Etcetera. Ja, Wim die zei het van oor, want hij is zelf net natuurlijk. We hebben het talent gewoon en we hebben Brammetje Touring gewoon. Nou ja, wat wil je eigenlijk nog meer? En dan lijkt het dus een heel mooi moment om even aan te kondigen de DAI-film. De DAI-film, als je hem eens volgt, dan heb je al 4 dagen heb je Bad Ain zien. En dan denk je hem, ja, wat moeten die Bad Ain nou in Akkerum? Nou, dat laten wij even zien in de DAI-film, want daar staat centraal de Bad Ain en het staat ik in het teken van de Bad Ain. Zelf maar. Akkerum Nes centraal in Doggetvaart in het dorp en elke dag weer een Bad Ain in beeld. In de speelbak van een café, aan tafel bij een interview, dobberend in de boon. Waarom is dat toch? Nou, het is een beetje de gele trie in het programma van Akkerum Nes, want Joet werd dat duidelijk. De Bad Ain race in Akkerum. En dat doen we nou voor 2 jaar om geld in te zamelen voor het jeugdproject van de fanfare Harmonie. Mensen welkom je bij de tweede editie van de Bad Ain race ten behoeve van het muziekkorps. Er zijn 3000 Ain verkocht en die worden nou op dit stuit worden die aan de kant bij Hans Langendijk worden ze loslitten. Het is de eerste maand met zo'n 150 Ainen. Prachtig, dat hele giele peloton wat we daar zeggen. De brandweer heeft een ingenieus systeem betacht met slangen onder het wetter. Zodat de Ainen net dobberen, maar dat er goed gang in zit. En we verwachten binnen een minuut verwachten we de eerste 10 Ainen hier al onder meet. En het is een prachtige strijd en er komt al enige tekening in. Het grote peloton van zo'n 150 is nog bij elkaar, maar er binnen er nou 4 los. Er binnen 4 los. Ik ken de nummers hier waar je net zien. Maar het is prachtig. Het wordt spectaculair, want de eerste prijs hier onder meet, dat is een elektrische fiets van 1200 euro. Er is ook nog een reis bij van 400 euro en er zijn consumptiebonnen voor een café bij van 250 euro. Dat is natuurlijk in feite de haatprijs. Wat een schitterende strijdje. Er zijn 4 einden op dit stuit voorop. Ik kan de nummers nog niet lezen, maar er is een uitsplitsing. En daar gaat er één de wal in. Uitschakelen. Er zijn nog maar 4 kans hebben ze oer. Janjonke liet bij de meet. Een ingenieus systeem, een trechter systeem, zodat we precies zien kunnen waar als eerste is, waar als tweede en waar als derde. Het is een schitterende strijd, dus ik hier nou de trechter in. En we houden alles in de gaten. En de eerste, even zien, ja, de eerste is er nou terug. En er komt applaus van het publiek. Want de eerste eind is binnen, 1200 euro een elektrische fiets. En dan zitten we nou aan tafel met Sanne Bakker. Welkom, Sanne.
Sanne is 20 jaar. Zij wennet in Akrum. En zij komt uit in het nationale team, het Nederlandse team. En het gaat om zitvolleybal. Want Sanne, daar heeft bepaalde beperkingen. En dat is, heeft toch oproepen toch een vorm van botkanker in het linkerbeen, het linkerbovenbeen. Hoe oud was dat toen? 12 jaar. Ja, helaas kreeg ik te horen dat ik kanker had inderdaad in mijn bovenbeen. Dus, ja. Dan bist nog maar 12 jaar. Op een gegeven moment maken ze die oerschakeling, de omschakeling naar zitvolleybal. Hoe kwam ze daarop? Ik ben altijd vanaf mijn 6e al aan het volleyballen geweest bij ABC in Akrum. En op een gegeven moment werd ik gebeld door Maria Poijs of ik een keer wilde komen zitvolleyballen. Nou, mijn eerste reactie was gehandicapte sport, dat is niet echt wat voor mij. Maar uiteindelijk ben ik toch gegaan en eigenlijk nooit meer weggegaan. En ja, de bondscoach kwam na de 3e trainingssessie al kijken en zei van dat ik wel geschikt was voor het nationaal team. Dat is fantastisch natuurlijk in het nationale team. Welke positie neemt je in? Spelverdeelster. Spelverdeelster, toen maar. Trainingsintensiteit, er bestaan misverstanden erover. Hoe is die intensiteit? Die intensiteit is best hoog inderdaad. Wij trainen 5 keer per week. Dat is op maandag, dinsdag, donderdag, vrijdag en zaterdag. Dus ja, je zult inderdaad een heleboel dingen moeten missen. Verjaardagen. Alles gaat voor de sport. Ja. 4 keer in de week, dat is inderdaad ongelooflijk. Zit een prot in het boetelaan, Sanne? Op dit moment niet heel veel. We hebben net een toernooi in Nederland gehad in Leersum. Waarbij we een van de grote tegenstanders tegen hebben gespeeld. En dat was Amerika. Ook hebben we Oekraïne gespeeld. En we zijn daar tweede geëindigd, zeg maar. Dus ja, vrij goed. Hoogtepunten? EK 2007 goud. 2009 goud op het EK. En Beijing, 3e plaats. Dus bronzen medaille. Paralympische Spelen, bronzen medaille. Schitterend wie dat. Wij zijn ontzettend grutskopdij. Sanne wennet in Akrum en we wensen je daar nog een heleboel succes toe in je verdere carrière. Ja. Dan komen we weer bij onze vriend Spijkerman. Slager Spijkerman. Wij hier in Tierse, hier die zoon hier al even. Dat wie Daan Spijkerman. Daar hebben ze even mij praat met hem. Maar Doop is in feite natuurlijk de grote man, de leermeester. Want toen heeft het Henk junior en Daan natuurlijk het vak leert. Ik heb de jongens allebei geleerd. Die jongens die zijn toen de tijd op een spontane manier in slagerij gekomen. Helemaal zo bedrukt. Het kwam uit hunzelf dat ze in het vak wouden. Ze hebben het goed opgepikt. En ze hebben waarschijnlijk wel een grote animator gezien in de persoon van mijzelf. Denk ik. Dat is natuurlijk fantastisch. Want als ik bij Jim in die winkel kom, en ben alle bekers. En nu hebben we hier een vraag, dat houdt u bezig. Daan wint bekers en Henk junior. Hij stoot ik wel een beker, hoor. Ik was de eerste die de bekers won en hun zijn ermee voortgegaan. Ja, een Pasta Choca beker, denk ik. Ja. Voetbalmaat. Meesken, het EK begint voor een protte meesken in Friesland om 6 uur. Maar in Akrum is het nou de start van het EK. Laat ons juichen! En onder de klanken van de mars Koning Voetbal krijgen we nou een vlaggenparade. Een vlaggenparade bij de organiserende landen Polen en Kroatië. Bij Arne Siebesma, de haatscheidsrechter. Jelle van der Sluis, de keeper. En de deelnemende landen. In uw pool Portugal, Denemarken, Duitsland en Nederland. Onder de klanken van die prachtige mars, Koning Voetbal. En Duitsland krijgt applaus, en Denemarken krijgt applaus, en Portugal krijgt applaus. Maar waar blijft Nederland? Daar is de Nederlandse ploeg. En daar is de wave. Prachtig jongens, zet hem op. Denemarken even een voorproefje. Het ziet er al hier prachtig uit en we gaan penalties nemen hier. We gaan penalties nemen met de hoofdscheidsrechter Arne Siebesma. En in het doel staat Jelle van der Sluis. En dan komt de penalty van Nederland. Oh, Robben. Robben, het mist. Hè. Dat is de tweede Seedorf. En oh, let op die scheidsrechter. Oh, let op die scheidsrechter Arne Siebesma, de Frieske Colina. Hij had een shirt onder, ieder 50 jaar Linekel aan. Wat een autoriteit, wat een integriteit. En wie komt daar? Is dat Portugal?
Oh, natuurlijk mis. Dat is logisch. Allemaal mis. Dan komt Duitsland, denk ik. Duitsland, dat gaat ik mis. Want ik kan maar één ploeg winnen. Wat een autoriteit. Die Siebes, maar alles is voor Jelle van der Sluis. En dan komt Werring en we gaan rustig terug. Want wanneer scoort Nederland? Wanneer kunnen wij juichen? Oh, de Siebesma. Wat een... Oh, dat is weer een zeedorfje. Dat is een zeedorfje. Hoe de UTD-hal in het stadion nu. En dan komt Duitsland. Altijd lastig. Voor Van der Sluis maak je rustig rolletje. Jelle van der Sluis. Prachtig mooi. En we gaan aan gewoon verder. Bedankt Wim voor de begeleiding. Dan gaan we nou naar een van de hoogtepunten hoor, want dat is Brucht de Barg. En Brucht die kan exact zeggen wat ik al zei. Nederland-Denemarken, wat wordt de uitslag? Dan weten wij dat ik alvast. Kim Waassen rustig zitten gaan en Brucht zal dat nou bepalen. We gaan eens even zien hoe dat gaat bij Brucht. De mogelijkheden binnen. Nederland-Denemarken 2-0, 2-1-4-0, maar er stiet ik bij 1-4. Oh, wat gaat dit worden? Hij gaat nou aanstel los. We kunnen beginnen, jongens. We zullen zien wat het van gaat. En we gaan het even volgen. Wat een fantastisch beeld. Oh, hij liekt het op me. Van achteren liekt hij op mijn broer. En dan gaat hij. Wat gaat hij doen? Oh, ja! Hij gaat het. Oh! Nederland-Denemarken. Hij gaat in de 1-4. Hij gaat in de 1-4. Wat een drama. Het wordt 1-4 voor Denemarken. Ongelooflijk. En daar hebben we Saffolle Yield voor betalen. Voor Brucht de Barg. En hij rent precies in het verkeerde loket. Hoe is het mogelijk? Deze muis die krijgt een staart. Dat is één ding wat zeker is. Dat is één ding dat ik zeker weet. En dan geven we oor naar de beslissende penaltyreeks, want we hebben even Futwest. Maar het is Vierdergang en we hebben penalties aan bij het EK. Portugal leidt eruit, Denemarken leidt eruit. Er zijn nog 2 landen nodig, dat weer Nederland en Duitsland. En de stand is op dit moment 2-2. De spanning zindert in de lucht. En daar komt Nederland. Wordt het een goal? Scoren! Oh, schitterend! En nou de allerbeslissende penalty van Duitsland kan nog op gelijke hoogte komen, maar we leeuwen er natuurlijk net in. Want in de... Oh ja, rolletje, het is gebeurd, laat ons juichen. Het is Auron. Nederland viert feest, laat ons juichen. Nog één panel. Kom op jongens, kom op. Nog één erbij, ja. Oh, even stil is het. Siebesma leidt hem stil. Oh, fantastisch. En er wordt juicht en de beker werd omhoog gehouden. En het is schitterend. En de kapel die speelt. En er is een enorm enthousiasme. En eindelijk. En Hans Langendijk is de voorzitter. En er is een prachtstemming. En Nederland viert feest. Dan gaan wij Hans Langendijk. Dan gaan wij nou naar Brucht de Barg. Wij gaan naar Spijkerman. Wij gaan daar even zien. Hoe is het met Spijkerman op dit moment? Oh, maar wat zeggen wij daar? Oh, Spijkerman. Sa hier het nou, ik ben net hoeft. En dat krijg je met een Spijkerman. Een Spijkerman is enorm direct. Het is een Noord-Hollander. Hij handelt impulsief. Het is ongelooflijk, maar dit gebeuren, dit krijgt gevolgen. Dit hebben we nog net gehoord. Dit gebeurt net zomaar. Ongelooflijk wat Spijkerman hier doet. We hebben het al jaar versline, dus we weten hoe het eruit ziet. En ik kom er nog op waarom. En dan gaan we nou naar de ploeg van Jester C. Want Jester C neemt het
stokje oer van us. 4 dagen lang in Jesterzee, doch het voor die dwarp. En Jim krijgen van us deze prachtige stok. Ik jou hem aan Jesterzee hier aan deze mensen. Let maar even zien, er zit een bad aan, zit erop. Er zit een bad aan op en dat is de oerdracht aan Jesterzee, wat dat betreft. Mensen, wij hebben 4 dagen lang doch het voor die dwarp hoorn. Dit wie Akrum, dit wie Nes. 4 dagen lang in uw prachtige dwarpen, hier in het centrum, tussen het Sjerke en de kroeg, onder de bjemmen, smoek in het centrum. Geert van Tunen zei, ik wil hier wel wonen in Akrum. Maar wij zeiden, hebben wij wel een huis? Er is inmiddels een huis vrij. Want wat is er gebeurd? Ik heb krep teruggekregen dat slager Spijkerman is oppakt door de dierenpolitie. Hij is arresteerd en wordt verzetten. Ik denk dat voor alle partijen dit een hele goede zaak is. Mensen, ik wil Omroep Friesland bedanken. De mensen voor het lood, techniek en de regie. En benamen de cameramensen dat we een Eli en Jiltje. En daar wil ik een geweldig applaus voor hebben. Verder alle mensen die meewerken, alle zo'n, oren instanties, alle vrijwilligers die meewerken, de hele ploeg. Het wie geweldig hier in het centrum. Iedereen bedankt en ik zou zeggen, laat ons juichen!